Bij tankstations, wasstraat en industrie en bij het toepassen van IBC-bouwstoffen, zoals bijvoorbeeld assen en granulaten, is het van groot belang dat de bodem wordt beschermd tegen verontreiniging. We kunnen bodemverontreiniging voorkomen door bijvoorbeeld vloeistofdichte vloeren, tanks, IBC-werken en rioleringen aan te leggen en ze regelmatig te controleren. De SIKB-richtlijnen garanderen dat de installatie en aanleg goed gebeurt, maar ook dat de periodieke controle juist, deskundig en onpartijdig wordt uitgevoerd. Met behulp van de SIKB-richtlijn 7700 leggen of herstellen aannemers vloeistofdichte vloeren. Voor de installatie van tanks en leidingwerk voor zowel brandstof als chemische producten gebruiken installatiebedrijven richtlijn 7800. Beide protocollen resulteren in een certificaat dat noodzakelijk is voor de partij waarvoor de vloer of tankinstallatie wordt aangelegd. Door de vloeistofdichte vloeren, IBC-werken en tanks regelmatig te controleren, voorkomen we bodemverontreiniging. In de SIKB-richtlijnen 6700, 6800 en 6900 staat beschreven op welke punten de inspecteurs moeten controleren. Met deze richtlijnen en protocollen kunnen we garanderen dat de voorzieningen in de juiste staat verkeren. De bodem wordt hiermee optimaal beschermd tegen verontreiniging.